Welkom weer bij onze vlog. Leuk dat je weer kijkt. Nou, het was een super fijne zomerweek afgelopen week. We hadden bezoek van onze dochters met vriendinnen. En ja, dus het was een hele gezellige boel opeens bij ons in plaats van met z'n tweetjes. En tegelijkertijd hebben we ook de tuin bovenaf gemaakt. Dus dat laat ik je zien in deze video. Wij vinden het natuurlijk super gezellig dat jij kijkt naar onze video's, naar onze vlogs. En ben je nog niet geabonneerd, doe dat dan. Dan mis je geen één van onze video's. En blijf je op de hoogte. Het is helemaal gratis en ook zo gezellig. Nou, dus we hebben hard gewerkt aan ons tuintje boven. En om je te laten herinneren hoe het daarvoor uitzag, bij deze de plaatjes hoe we begonnen waren. Vandaag ben ik bezig in onze hangar, hoe we dat noemen in het Frans. Ik ben plantenbakken aan het maken voor de tuin waar Jules bezig is om het tuinhek en ingang in te bouwen die we al hadden. Deze, nou, er staat er maar één, er komt nog een tweede en een dakje erop. Daar kunnen dan planten opgroeien. Dus daar zijn wij mee bezig vandaag. Bezig om de tuin vakken te maken en een hekje te maken. We hoorden net van de buurman dat we moeten opletten dat de schapen en de koeien hier niet onze bloemen en planten opvreten. Dat kan ik me eens bij voorstellen, maar we zullen wel zien hoe het allemaal gaat. Ja, daar ben ik weer in ons nieuwe tuintje. Wij hebben heel veel vooruitgang geboekt de afgelopen 3-4 dagen. Want we hebben een schutting gemaakt. Yep. Bloembakken in elkaar getimmerd. De rozenpriel neergezet. En nu ben ik bezig de bloembakken of de plantenbakken te vullen. Dat laat ik je even zien. Nou, die plantenbakken heb ik gemaakt van hout wat we nog hadden van de staakerwen. 3 verschillende. Ze zien er allemaal niet perfect uit, maar voor het doel is het prima. Wat ik ga doen, het zijn verhoogde plantenbakken. Heb ik alle bramen uitgehaald natuurlijk onderaan. Karton ingelegd en die nat gemaakt. En nu ga ik deze... een paar van die houtstukken, grote houtstukken onderin doen, dunne takken. En dan beginnen we met het fijne spul. Kijk, hier was ik ook al bezig. Eerst een laagje karton, een laagje uit hout, dunne takken en bladeren uit gras. Hier hetzelfde, maar dan met oude blaadjes. En dan komt de aarde en compost op. Zo vullen we die bak het snelst. En is het wordt het vruchtbare aarde hopelijk. Ja, oh, het is alweer rijp. Kijk je dan. Nou, al deze planten gaan wij hopelijk vandaag hier en hier planten.
van je, Jules. Lekker mest scheppen. Wel gewild in mijn leven. Ja, dat had je niet gedacht dat je dat gaat doen, hè? Ja, het is allemaal gratis. Cadeau van de boer. Hoi je mest. Het stikt lekker. Ja, het is goud voor het ding, voor de tuin. Nou, er is weer hard gewerkt in de tuin en we zijn bijna klaar. Yes! Oh, eindelijk een luchtje, een beetje windje. Dat is wel fijn in deze hitte. Nou, we hebben de laatste dagen, zoals je weet, de bakken gemaakt en een hek gemaakt. En ondertussen hebben we daar heel veel fruitstruiken geplant. Ik laat je even zien wat we gedaan hebben. Bij het hek, dat heb ik niet voor niks geplaatst. Daar wil ik bepaalde klimmers langs leiden. Hier heb ik een kiwi geplant. Ik had eigenlijk 2 gekregen, maar eentje is in het transport gesneuveld. Heel mooi plantje. En die groeit, wordt best lang. En die groeit dan hier om dat hekje rond. En om het aan te vullen heb ik nog aardbeien erin gezet die ik al had. En dan hier heb ik 2 frambozen die ook gaan klimmen. En die ga ik dan ook hier langs het hek leiden. Ik heb het een beetje aangevuld met wat bloemen. En ook nog een aardbei. En hier rondom de priel gaan we de bramen laten leiden. Ik heb hier 2 bramenstekjes of planten. En hier 2 bramenplanten. Dus die kunnen dan mooi hier over het prieltje heen groeien. Dan weer aardbeien. En aan het einde de hop. En we zijn van plan die hop zo laten leiden. En dan weer het dak omhoog. Maar dat duurt waarschijnlijk, groeit hij pas volgend jaar. Want meestal heeft hij de eerste jaar tijd nodig om te, om te wortelen. En hier in de volle grond, even in de schaduw gaan, heb ik 2 aalbessen en 2 kruisbessen. Ik denk in de herfst ga ik daar van allebei nog eentje planten. Die kunnen dan daar aan de andere kant van de tuin. Het enige wat me nog te doen valt is de gratis mest op de nieuwe struikjes doen. En dan zijn we klaar. Nog een beetje opruimen. Dan hebben we hard gewerkt. Maar waarom hebben we nou gepusht om dat te doen? Of ik, beter gezegd, heb ik gepusht om dit te doen. Dit is omdat het de komende dagen zou regenen. Fingers crossed. Het heeft al 3 weken niet geregend. Dus ik hoop echt dat het deze keer een paar dagen lekker nat wordt. Dat zou goed zijn voor alle planten, de tuin. En alles is echt super droog. Kijk. Alles is geplant. En kan nu lekker groeien hier. Nou, ik ben heel blij. En ik ben ook blij dat het er is. Maar ik ben ook blij dat alles in de aarde zit. Het was een soort tijdsdruk. En we moesten heel veel doen deze week. Maar het is allemaal gelukt, dus we zijn heel blij. De sapeur-pompier. Sapeur. Het grote pompproject dat veel groter is dan we verwacht hebben. Oké. Daar gaan we. Ja. Oké. Ik ga hier. Deze Er sla. zit een knik in. Wacht even. Ja. Er zit om een 1,5 meter een knik. Dat is de pomp. En de bron is daar. Tussen de bladeren. Beetje lastig te zien. Oeps. Pardon. Hier. Dat gaat goed. We moesten een veel sterkere pomp kopen dan we dachten. Was natuurlijk allemaal veel duurder dan we dachten. Maar ja, hier hebben we jarenlang plezier van. Kijk, dit geluid willen we horen. Helemaal tof. Water in de tuin.
Goed nieuws van onze tomatentuin. 3 plantjes. We hebben ondertussen vruchten gekregen van de andere 2. Ik denk ze waren gewoon nog niet aan toe. En het warme weer hielp enorm daarmee. Nou hoop ik dat ook. Hebben ze niet al te veel zon hier. Want waar de zon vandaan komt, is nu de blauwe regen enorm aan het groeien. En die houdt de zon een beetje tegen. Dat het toch genoeg is voor deze 3 tomatenplantjes.